Omdat ik kreeg sowieso al, zeg maar, privé veel consumentenklachten te behandelen. Vrienden, kennissen. Ik heb in het verleden een kort geding gevoerd tegen UTS. De hulp gevraagd van Fundación para Consumido. En nou ja, die deden daar niks mee. En gaandeweg die voorbereiding kwamen er nog steeds meer klachten spontaan binnen. Ook van mensen die dat al ingediend hadden. En waar eigenlijk heel weinig mee gebeurde. Of in ieder geval, het duurde lang. En nou ja, zo kwam ik op het idee om een nieuwe consumentenbelangenorganisatie op te richten. Die wel actief is en snel. Overweldigend. We zijn al 4 weken bezig. Officieel zijn we pas sinds vorige week opgericht. Maar we kregen al veel klachten binnen. En na gisteren, nadat het in de pers geweest is, stromen de aanmeldingen en dus ook de klachten binnen. Dus dat wil wel zeggen dat er wel behoefte aan is. De klachten gaan voornamelijk over garantie en over de afwikkeling van verzekeringsclaims, schadeclaims voorlopig. En er zitten een enkele andere, maar dat zijn wel de 2 hoofdpunten, zeg maar. Nou ja, kijk, ik wilde al graag samenwerken, maar daar kwam niks van terecht. En kijk, elke aanvulling en elke samenwerking is goed. Maar voorlopig ga ik ervan uit dat wij gewoon een aparte stichting zijn. En nou ja, waar we elkaar kunnen aanvullen, graag. Nou, op de website staat op elke pagina in de header een knop inloggen. Als mensen daarop klikken, dan kom je vanzelf bij inschrijven. Nou, vul je even je e-mailadres in en je naam. En dan komt het bij ons binnen en dan gaan wij daarop antwoorden.